In deze video gaan we Among Us spelen in real life. Of dus in het echte leven, zeg maar. Ik ben met Boerak, Daniel, Tajula, Sean en Siebe. En we hebben deze enorme boerderij om als speelgrond te gebruiken. En voor degene die nog niet weten wat Among Us is, leef je onder een steen of zo? Nee, serieus, iedereen kent dit spel toch wel? Ja? Oké. Maar goed, om het in real life te kunnen spelen, moeten er wel een aantal regels anders. Die regels zal ik nu even uitleggen. We zijn in totaal met 6 mensen. In ieder potje is er 1 imposter. De imposter wordt bepaald door middel van een kaart. Aan het begin van het potje trekt iedereen een kaart. Het zijn in totaal 6 kaarten en 1 daarvan is een joker. Natuurlijk houdt iedereen voor zichzelf welke kaart hij heeft gepakt en er mag vanaf dat moment niet meer gesproken worden. Daniel, hou je mond! Om er nog extra voor te zorgen dat je bij niemand de emoties op hun gezicht kan zien, draagt iedereen een masker. En daardoor wordt het ook nog extra creepy. Het doel van het spel is om alle glowsticks te verzamelen. Er liggen overal in het huis in totaal 12 glowsticks verstopt. De taak van de crewmates is om de glowsticks te zoeken en als je er een vindt, moet je hem mee terugnemen naar het beginpunt. Er zijn 6 glowsticks waar een task aan verbonden zit. Zoals bijvoorbeeld dat je eerst je veters moet strikken of 10 keer moet opdrukken. En om de andere 6 glowsticks te kunnen pakken, moet je eerst een timer van 10 seconden af laten gaan op je telefoon. Daarna mag je hem pas meenemen. Ook mag je maar 1 glowstick tegelijk dragen. Als alle 12 de glowsticks bij het beginpunt liggen, winnen de crewmates. De imposter moet er dus voor zorgen dat dit niet lukt. De imposter kan andere mensen killen door ze aan te tikken. Als je wordt gekild door de imposter, blijf je op de grond liggen of zitten tot je wordt gevonden. Als een andere crewmate een dood lichaam vindt, kan hij op zijn fluitje blazen om te reporten, zodat iedereen hoort dat ze naar het beginpunt moeten gaan. Eenmaal bij het beginpunt mogen de maskers af en mag iedereen discussiëren. Er kan uiteindelijk worden gestemd op iemand die eruit gegooid moet worden door met z'n allen tegelijk naar degene te wijzen die jij eruit wilt hebben. Als je niemand eruit wil hebben, wijs je omhoog. Mocht je geen lijk vinden, maar wel een idee hebben wie de imposter is, dan kan je een emergency meeting inroepen door aan de bel te trekken. En in principe mag je ook niet rennen behalve de imposter, maar dit wordt soms nog wel lastig omdat mensen ook een beetje bang zijn. Verder leek het me leuk om maar 1 camera te gebruiken en dat is die op mijn hoofd. Hierdoor is het gewoon net als een echte gameplay dat ik het spel speel en jullie met mij mee kunnen kijken en mee kunnen denken. Dan blijft het voor iedereen spannend. Mochten jullie dit nou leuk vinden, laat het dan zeker even weten in de comments en doe een duimpje omhoog. En wie weet gaan we dat dan nog wel groter aanpakken met echte bewakingscamera's en alles. Ik zou zeggen, het is tijd om te beginnen en onthoud. There is an imposter among us. Nee, oké, dat klinkt cringy. En voordat we beginnen, een heel groot percentage van de mensen die mijn video's kijkt is nog niet op mij geabonneerd. Dus mocht je het leuk vinden, klik op de abonneerknop. Want ik zie dat je kijkt. Emiel, klik maar op die knop. Die grote rode abonneerknop. Oké, dankjewel. Vergeet me ook niet te volgen op Instagram, want we hebben bijna 500.000 volgers. En dan nu, beginnen met de video. Boom! Ik ben er klaar voor. We zijn er. En kijk. Iedereen is een beetje bang, want het is best wel een eng huis. We gaan Among Us spelen. Joël, ben je er klaar voor? Hij vindt het echt bang. Oké, Siebe. Ik ben ready, man. Maskertje op. Ik heb ijzerwerk ready. Wat zeg je? Moeilijk. Ja, man. Lekker. Het is een scheef gezicht op een scheef gezicht. Ja, dit kan dus niet. We zitten in opnames! Ja, ik ben er ook voor. Oké, jij moet me niet aan. Oké, iedereen heeft dus een masker op, zodat je geen emoties kan tonen. Ik heb deze op, dus ik krijg geen masker op. Ik moet wel mijn mondkapje pakken nog. Oké, we proberen dus zo min mogelijk emoties te tonen. Je mag ook niet praten dus. Geen emoties tonen. Geen emoties tonen. Dit ziet er allemaal wel eng uit, man, ik zeg je eerlijk. Tijd voor de eerste ronde. Oké, kom weer. There is one imposter among us. Oké, let's go, Al. Wow, yo, dit is eng. 3, 2, 1, go. Let's win this. Ik vertrouw jou nu of niet, man. Je mag niet praten! Je mag niet praten! Toen realiseerden we allemaal dat we waren begonnen. En was het ineens best wel spannend. En hier vond ik mijn eerste glowstick en stond ik dus erop te wachten tot ik hem mocht pakken. En die 10 seconden duurde mega lang. Als je weet dat je ieder moment kan worden vermoord. Ik hoor mensen praten. Er is iemand dood, jongens.
Oh, kom. Zijn jullie allebei dood? Ik was dood. Ik zag Stefan daar dood gaan. Waar was je net toen ik belde? Ja, dat is het sowieso, bro. Ik was in de woonkamer, man. 3, 2, 1. Ja, man. Maar niemand had een lijk gezien, gewoon. Hij heeft 20 keer langs mij gelopen. Ik lag op de grond, hij lag 20 keer langs. Echt een gek. Ik zag het niet, man. Ik denk, je zit daar gewoon in je Gap, er ligt helemaal geen pen hier. En ik probeerde me echt te focussen op de taakjes die ik moest doen. Maar het leidt mega erg af, wetend dat er één iemand tussen loopt die je probeert te vermoorden. Oh, ik dacht geen tik aan. Doe dat dan niet. Oh. Ik denk dat Sean het is. Waarom? Ik ben het. Sean? Ja. Ik moet poepen. Ik ben dood. Of het is. Sean? Of het is. Daniel. Hij wil met twee beneden. Hij maar hij kan hem. Hij heeft kunnen killen, hij deed het niet. Oh, dus één van de twee. We moeten op één van de twee stemmen. Of skip. Nee. Maar wacht, als je skip wacht, ik voorstel. Moet mensen ook niet killen bij zijn van andere mensen, begrijp je? Skip wat? Weet iedereen waarop die stemt? Ja man, ik ga stemmen. Ik ga stemmen. 3, 2, 1. Laat je kaart zien. Hij bent zo man, hij bent skip. Laat je kaart zien. Hij bent zo man. Doe snel je emergency. Ah, dat teringlijt, dan ben je... Oh, het is moeilijk, dat zou ook kunnen. Ja. Ik heb hem toch gevonden. Jij hebt net gefloten. Jawel. Jammer. Hij heeft niet gefloten. Hoe ging jij fluiten? Ik hoorde alleen die bel. Ik deed die. Doe maar, ik deed emergency, man. Waarom zeg je dat nu, man? Ja. Ik had mijn handen was, ze plakken die chips. Oké, 3, 2, 1. Op dit moment wilde Boerak dus heel graag nog een emergency meeting, maar hij had er zelf al één ingeroepen en kon het dus niet meer doen. Alleen toen zag ik Daniel heel verdacht gedrag vertonen. Wat? Ik weet het. Wel? Het is Daniel. Ja. Hij liep met een glowstick, maar hij liep nergens heen. Nee, jij dat staat! Vanaf het begin, hij wou mij kruisen, zag jullie waar hij liep? Ik tel zo op die kant, ik toch bij liep door, dus ik liep even staan, kijk wat ik niet doe. Oké, we gaan stemmen. 3, 2, 1. Fout! Laat je kaartje. Yes! Lekker, we hebben gewonnen. Nou. Hij liep met een glowstick zo nergens heen, gewoon zo. Oké. Okay. Boys, iedereen is elkaar toch? Of weet je wat? Ja toch? Ready? Niet meer praten in 3, 2, 1. Ik vond het wel jammer dat ik nog steeds geen imposter was geweest. Maar ik ging mijn taak als crewmate volbrengen. Ik besloot ook om iets meer op te letten op mijn omgeving in plaats van alleen maar op de tasks te focussen. Oh shit, hier lag een opdracht bij. Oké, nou fuck it.
Klein is overleden. Klein is overleden. Ja man. Daar. Mooi. Daar. Zo zou staan. Ik zit zo zo staan. Hoe is jou? Jou was boven. Nee bro. Jullie gaan met stenen boven lopen hier. Ja, maar ik liep met hem hier. Ik dacht dat jij sterk was, maar je was gekillt. We waren eerst met z'n drieën ja. In de keuken. Ja, ja, ja. We keken elkaar met z'n drieën aan voor oké. Okay. We gaan elkaar met rust laten. Hij shock me nog. Ik kan hij moet de andere kant op, hij moet die andere kant zeg maar net in de gang. En ik kom hier binnen en ik moet hem vallen. Ja. Ik moet hem vallen. En hij komt de hoek op en wij gaan met z'n twee lachen naar hem. Ja. Ja. Judas! Ja, hij Judas! Okay. Judas! Ja, maar ik moet even zeggen, Daniel. Zeg maar, als ik daar had gestaan, ik had gewoon rondgelopen, ik had daar aangetekend, ik had gewoon gaan liggen. Ja. Was er niks aan de hand, maar er mocht gewoon flikkerd op de grond. Wat een begonnen, zeg maar. Omdat de potjes redelijk snel gingen, besloten we nu met twee imposters te gaan spelen. En toen werd het pas echt spannend. Oké, okay, kijk naar je kaart. Is dat over vraag? Ja. 3, 2, 1. En als je wordt gekeld, dan wordt het niet sterker zoals Daniel. Ja, het is eng dat er nu twee zijn. Ik vind het kapot echt niet. Niet redden, Daniel. Of ben je de imposter? Wat doe jij? Hij legt hier helemaal niks, man. Jij daar langs liep, dat ik helemaal niemand verwacht had. Okay. Oh mijn god, okay. Oh shit. Ik wilde hierheen. Jezus, ouwe. Ik zie niemand ook een task doen. Goed. Volgens mij. Ja. Dat is nee, niet, ik moet fluiten. Ik kan mijn fluit niet vinden. Jij bent er. Oh, ga maar lachen. Jij komt hier vandaan. Oh mijn god. Dat is boerlijk, hij komt van hier. Ga spelen man, gek. Ik liep daar zo. Ik zie jullie daar, vriend. What the fuck, man. Wat was jij? Eeuw, man. We zijn dood. Ja. Het is Siebe. Het is Siebe. Want ik kwam hem hier tegen. Siebe kwam de trap af en hij is dood boven en hij is dood hier. Dus hij is zo. Ik zeg je eerlijk, ik zag Siebe wel nog lopen. Het is Siebe. Ik heb het je gezegd! Dat is dat dan. We gaan weer verder. Doe dan! 3, 2, 1. Wat een bek, vertel je. Nou, Boerak, waarom trek jij niet aan die bel? Welke bel? Hij mag hier praten. Ik heb al gewonnen, broer. Wij zijn laatste fit. Ja, ik wist niet zeker of jij het was toch? Ja, ik dacht het wel. Ja, hij was het. Oh, dat is die dom van mij. Hoezo natuurlijk wel? Hij was het sowieso. Ja, dat dacht ik wel. 40.000 likes en we droppen deel 2. We hadden namelijk nog een aantal potjes gespeeld en die waren misschien nog wel spannender. En ik ben ook een aantal keer imposter geweest. Bedankt voor het kijken.